Welkom bij ons boekpresentatie, Mieneke de Sneeuwpop. Op 12 november presenteren Rosé Hermans en Marion Verhappen hun eerste prentenboek Mieneke de Sneeuwpop in een bomvol en uitgelaten bibliotheek te Nut. Als kleuterleidster ben ik begonnen om heel veel verhalen te schrijven. Dat was altijd een opdracht, eerst op de opleiding. En daarna kost het natuurlijk heel goed gebruiken om die verhalen aan de kinderen te vertellen. Toen had ik al het idee van, goh, die verhalen moesten eigenlijk kunnen opschrijven. Ik heb heel veel verhalen geschreven, eerst als kleuterleidster. Daarna ben ik in het speciaal onderwijs gaan werken. En ik merkte dat daar een verhaal gewoon vertellen zonder een boek, dat eigenlijk niet aansloeg. Want de kinderen raakten de draad van het verhaal kwijt, omdat ze meestal een kort geheugen hebben. Nou, een tijd geleden, 3 jaar geleden, toen zei mijn mam, Rosé, toen was er nog altijd een boek gaan schrijven. En toen word ik eigenlijk door haar woord gestimuleerd om het op te pakken. Het doel was om een boek te schrijven, wat ze ook echt aan de kinderen kon vertellen. Want in mijn carrière, of in mijn jufcarrière, miste ik altijd een echt leuk carnavalsboek. Dus dat was eigenlijk de drive om dat thema te kiezen. Nou, het verhaal wordt klaar, maar ik kan niet tekenen, dus... Ik kreeg een telefoontje of ik wilde illustreren. Nou, het leek me een geweldig idee, maar ik had het nog nooit gedaan. Ik schilder normaal en illustreren is toch een heel vak apart. En toen ik het eenmaal wist hoe het ging, ja, dan ging het eigenlijk vrij snel. In het begin hou ik altijd dat ik een bladzijde schilderde, maar als er een fout was, moest ik ganz opnieuw beginnen. En toen ben ik gaan bedenken, als ik het uitknip, kan ik het schuiven en hoef ik niet om alles opnieuw te tekenen. En zo is eigenlijk het uitknippen en het hoogteverschil, zo is eigenlijk mijn manier van schilderen geworden. En zo heb ik eigenlijk alles gedaan. Het boek gaat over Mieneke. Mieneke is een meisje dat zich een carnavalspakje mag uitzoeken. En het weet niet wat, want het wil net gaat aandoen wat Gekkerinnen aan had. En opeens houdt het idee, maar het wordt er niet in de winkel. En er wordt heel erg teleurgesteld en verdrietig. En toen zei mam, ik kan niet in. En toen zijn ze met dat idee weiter gegaan en hebben ze het pakje voor haar geniend. En zo is het ontstaan. Welkom allemaal. Jullie zijn wel met heel veel mensen hier naar deze boekpresentatie gekomen. Echt fantastisch. Hartelijk welkom in onze bibliotheek, waar wij ook heel trots op zijn. Het is voor ons een eer dat wij de primeur hebben voor de boekpresentatie van Rosé en Marion. Het allermooiste van het boek, buiten de prachtige tekeningen en natuurlijk het verhaal, vind ik zelf dat we het boek hebben mogen kunnen verrijken. Ik heb gewerkt in het speciaal onderwijs, waar heel veel kinderen niet kunnen lezen. Veel lozen op school met picto's. Dit boek moeten onze kinderen ook kunnen lezen. Onze kinderen bedoel ik dan de kinderen van onze school en alle kinderen die niet de mogelijkheid hebben om dit te leren. En straks bij de presentatie zal ook een van mijn oud-leerlingen het boek gaan voorlezen aan de mensen die hier zijn. En dat vind ik het allermooiste. Het clownspak is veel te klein. Het clownspak is veel te klein. Goed zo. Mama, Mieneke gaan naar de winkel. Goed zo. Mieneke ligt in bed samen met haar knuffel Rokker. Ze kan bijna niet slapen. Ze vertelt Rokker dat ze morgen een nieuw pakje gaat uitkiezen voor carnaval. Prinses, indiaan, dansmeisje of misschien toch weer clown. Wilt je weten wie het avontuur van Mieneke de Sneeuwpop weergeeft? Het boek is te koop voor €12,50 bij Sporthal Gitek en Slechterie Kusters te Nut. Bestel ik in oog. Stuur dan een mail naar een van onderstaande adressen of bel met 06 27 21 56 14.